atletiekstad. We hebben de Venloop, natuurlijk al een jarenlang een manifestatie die geweldig is, die zorgt dat mensen gaan bewegen. We hebben Scopias, een belangrijke vereniging die atletiek er heel hoog op het vaandel heeft staan en heel veel activiteiten organiseert. En natuurlijk het onderwijs, waar we heel veel samen mee doen. We hebben de wandelvierdaagse, we hebben de Daily Mile. Leerlingen lopen elke dag een mijl, al dan niet met een onderwijsopdracht erbij. De deelnemers van de 10 kilometer zijn net binnengekomen, dus dat is een gezellige boel hier. Naast de Wiervenloop organiseren we ook de Kwaker in september. Er is ook een hardloopwedstrijd. We organiseren de avondvierdaagse voor de kinderen. We organiseren allerlei oefentochten qua wandelen. Dus ja, zo blijven we allemaal lekker bezig. Ja, we staan vandaag bij de Venlo.fit Week. We staan op de sportpark Heringerberg. En deze week hebben we een kleine 10.000 Venlonaren in beweging hier. Dus dat is 10% van onze bevolking, van onze inwoners. Die krijgen wij in 1 week in beweging. Ja, Scopias hebben we natuurlijk uitgenodigd om ook de atletieksport tijdens hun sportdag in beeld te brengen. Er zijn veel verenigingen die vandaag, maar ook de rest van de week helpen. Het is ook mooi om de verbinding te maken met verenigingen, zodat kinderen ook in aanraking komen met diverse sporten. En ja, hopelijk ook doorstromen naar een vereniging, waardoor ze structureel gaan bewegen. Je ziet steeds meer dat kinderen minder gaan bewegen. En vooral is het belangrijk en moet het leuk zijn. Scopias haakt er goed op in, want springen, werpen en rennen, dat zijn eigenlijk de 3 basissporten die gedaan worden. En dat doen we bij atletiek doen we dat allemaal op een hele leuke speelse manier. Ja, Scopias is een vereniging voor iedereen. Atleet staat centraal. Iedereen is ook welkom vanaf de jongste leeftijd. Vanaf dat je 6 jaar bent, ben je welkom bij ons. We hebben een groot aantal pupillen, 90 stuks maar liefst. We hebben grote juniorengroepen waarbij er getraind wordt op alle onderdelen specifiek. Je mag trainen als je het leuk vindt, gewoon recreatief zonder wedstrijden. Als je het heel leuk vindt of het is leuk om deel te nemen aan wedstrijden, dan begeleiden we jullie daar ook bij. Er zijn senioren, we hebben masters en natuurlijk een hele hoop hardloopgroepen. Dus voor iedereen wat wils binnen Scopias. Ja, wij zijn ook partner van, als atletiekgemeente van Limburg Athletic Plus, omdat we het belangrijk vinden dat kinderen in aanraking komen met atletiek. Atletiek is toch een sport die breed motorisch dingen aanbiedt. En daarnaast hebben wij in Venlo een aantal verenigingen die zich richten op atletiek en loopsport. En een aantal grote evenementen, denk aan de Venloop en de Berda Voorjaarsloop. Dus wij zijn ook echt een atletiekstad en we vinden het ook belangrijk om dat uit te dragen. Venlo is zeker een echte atletiekstad. Als je ziet hoeveel mensen dat er het hele jaar door bezig zijn met hardlopen. Ja, je ziet ze gewoon al trainen vanaf september, ook met onze eigen Running Academy. Er zijn zoveel hardloopgroepjes. Ik ben zelf ook aangestoken een aantal jaren geleden om mee te doen. Ik heb 7 keer de halve marathon meegelopen en dat kriebelt dan. En elke keer als je van hier komt, dan kriebelt het eigenlijk om mee te doen. Ik heb nou een blessure, ik kan niet, maar ja, dat is gewoon mooi om mee te doen. Dus Venlonaren die doen graag mee. Je ziet dat dan weken, maanden van tevoren dat iedereen actief is. Ja. En niet alleen voor de lopers, maar ook de ambiance in de stad dan. Hè, wat er allemaal gebeurt. Een paar dagen lang is het hier gewoon ook naast het rennen ook gewoon een mooi feest. Je kunt natuurlijk alles alleen doen, maar het is belangrijk als Venlo om samen te werken met andere organisaties die ook die atletiek willen promoten, die ook willen zorgen dat mensen in beweging komen en op een goede manier actief zijn. Dus we zoeken daarmee partners. En ja, Limburg Athletics is natuurlijk dan een hele mooie partner om mee samen te werken. Nou, de meeste mensen atletiek, denk aan een 400 meter baan en die vinden wij op het mooie sportpark Vrijenbroek. Daar hebben wij ook de werpsectoren, de springmatten, de atletiekveld. Dus op het moment dat jullie kijken en jullie zien atletiek op televisie, het echte atletiek, dat gebeurt natuurlijk op sportpark Vrijenbroek, waar de accommodatie fantastisch is. Ik doe dat nu al een paar maanden en ik vind het fantastisch. De groep is ook geweldig. Ik zou het iedereen aanbevelen. Zeker mensen die nog nooit atletiek hebben gedaan. Scopias die biedt zoveel mogelijkheden, zoveel dingen om zelf te ontdekken wat je graag doet. En dat is echt een plek waar je, zelfs al heb je geen ervaring, je gewoon kan uitleven in een warme, fijne groep.